Nu doe ik meteen met de tweedejaars al flinke beproevingen. Hier opbrengst van het pootgoed en hier van de consumptie. Hier heb ik al wel monsters uitgehaald voor het blauwschudden en voor het koken en bakken. Daar ga ik binnenkort wat van laten zien. En dan de derde en ouderejaars zijn de veldjes al groter. Dan doe ik ook al die beproevingen weer. En dan wordt natuurlijk ook tijd voor vervolgstappen. Dus de goede hiervan, die ga ik inzenden bij verschillende handelsbedrijven, die ze verder gaan beproeven. Vanaf de tweedejaars heb ik dan cijfers voor ontwikkeling, type en afrijping van het loof. Dan van de pootgoedrooi, sortering, grofheid, vorm, regelmaat, ogen, schilkleur, aantal knollen, kilogram groen, relatief, opbrengst groen en de partijindruk. En dan van de rijprooi, sortering, grofheid, vorm, regelmaat, ogen, schilkleur, vleeskleur, aantal knollen, aantal planten, kilogram, knollen per plant, relatief, opbrengst, knollen per plant, onderwatergewicht. En dan geef ik een algemeen indrukcijfer. En dan heb ik blauw bepaald, vrij, licht, matig, zwaar en een index. Dan krijg ik kooktype, kookkleur, verkleuring. Als dat erin zit een friet, een verkleuring friet, Phytophthora cijfer, eventueel schurft als dat erop zit, of andere gebreken. En hier heb ik nog een cijfer voor beschadiging nadat ze uit de betonmolen kwamen, voor het blauwschudden. Dus die cijfers heb ik dan van 2 jaar. En dan ga ik al flink aan het strepen. En dan de mooie, die ga ik dan nu van het jaar opsturen naar de bedrijven. Dan voer ik af en toe wat gegevens in een Excel-bestand in de computer. Dan werk ik graag met kleurtjes. Alles wat hier rood aangegeven is, die gaan allemaal weg. Maar ik wacht even met opschonen tot het seizoen voorbij is. Zodat ik dat bestand hou. En dan ga ik volgend jaar weer verder met het goede materiaal. En dan komt er weer aanvulling uit de tweedejaars vandaan. Nu zoek ik 40 knollen op in een mooie maat voor de poten. Voor de proefvelden bij de bedrijven. Sommigen hebben meer knollen nodig, omdat ze uitgebreider beproeven. Dat is af en toe wel eens een beetje een probleem om te zoeken. Maar ik vind het zelf niet zo'n probleem om knollen te gebruiken uit mijn rijprooi. Die waren ook redelijk op tijd dood. Ik ben niet zo bang voor virus erin. Mooi zakje aardappelen. Sommige bedrijven die hebben 90 knollen nodig. Dat valt niet mee met de aantallen die ik heb. Dan haal ik er even 24 knollen uit de tweede rooi vandaan. Die is wat later gerooid als pootgoed. En die doe ik dan boven in het zakje. En die kunnen ze dan mooi gebruiken om proefvelden elders neer te leggen. Ik ben niet zo bang voor virus. Ondanks dat ik ze laat gerooid heb, stond het perceel pootgoed wat ernaast stond. Die stond nog gewoon groen toen ik aan het rooien was. En die waren allemaal goed in de nakontrole. Ze hebben zoveel knollen nodig, omdat ze meteen meerdere proefvelden in het buitenland neerleggen. Om te kijken hoe ze daar groeien. Allemaal wel heel bewerkelijk. En dan heb je wel heel snel heel veel cijfers. Dan kan je een eerlijk oordeel geven over zo'n kloon.
En dan hebben we de laatste periode bij de bedrijven kunnen kijken hoe dat spul erbij ligt en waar ze mee door willen gaan. Ja, ik heb ook slechte, maar ik heb ook best mooie. En gemiddeld gaat er ongeveer 2/3 deel van wat ik ingestuurd heb, gaat er door naar volgend jaar voor verdere beproeving. Dus de volgende stap is de alle tweedejaars verwerken, beoordelen, koken, bakken, het hele gebeuren. Het is altijd mooi werk, allemaal weer nieuw materiaal, nieuwe kansen. Dus dan hoop ik voor het nieuwe jaar daarmee klaar te wezen. En dan kan ik in januari weer beginnen om een nieuwe proefveld op te bouwen voor komend seizoen. Bedankt voor het kijken.